Hearing you pray in the evenings. Watch you sing in church on a Sunday morning. Yeah, yeah, yeah. Been finding your strength in the waiting. Been fighting, girl, and you're overcoming. You're overcoming. And I'm gonna be by your side through time. And every mountain you climb. And I swear by the moon and the stars in the sky, I'm gonna be right here. Yeah. You don't need a thing, 'cause you've got it. Oh, yeah. You stand on your own, you're so strong, yeah. Oh, but when you feel like you wanna let it go, when you're tired and you want someone to hold you, I just want you to know that I'm gonna be by your side through time. In every mountain you climb, and I swear by the moon and the stars in the sky, I'm gonna be right here. I'm gonna be right here. Oh, whenever you need me, wherever you go, just look over your shoulder. I promise you can count on me, 'cause I'm gonna be by your side through time. In every mountain you climb, and I swear by the moon and the stars in the sky, I'm gonna be right here. I'm gonna be right here. Know that I'm gonna be right here. Hallo allemaal, welkom in een nieuwe video en welkom bij ons in La Zarza in Spanje. Het is een zonnige dag, het is niet zo warm en dat komt omdat het echt heel hard waait. Dus dat maakt het wat frisser. We hebben deze week niet zoveel gefilmd, want het was onze laatste vakantieweek. Dus we hebben lekker rustig aangedaan.
Maar vandaag willen we toch weer wat gaan doen. En een klusje dat al een tijdje op de planning staat is de oprit. Dus Dennis is alvast begonnen. Hij is al druk bezig om het grind weg te halen. Wij hebben veel grind op de oprit. En elke keer als je er met de auto opkomt, dan duw je met de auto dat grind een beetje aan de kant, waardoor er echt kuilen ontstaan. En er is ook onder het hek best wel heel veel ruimte. En we zijn er een paar weken terug achter gekomen dat Milo daar onderdoor past. Dus nu hebben we hier een hekje neergezet met een steen om het eventjes op te vullen. Want voor ik denk een week of 3 terug, toen hadden we dat niet. En we zeiden net tegen elkaar, het grind zakt daar weg. En dat is eigenlijk net te veel ruimte onder de poort. Dus we denken dat Milo er onderdoor past. En toen 's avonds stond hij ervoor en toen had hij zichzelf dat ook bedacht. En toen was hij ineens weg. Hij ging op de buik liggen en schoof onder de poort door en hij was weg. En als het hier donker is, dan is het ook echt donker. Dus ik met de zaklamp hier zoeken en hij was nergens te vinden. Toen hoorde ik daarboven ineens de honden van de buren heel erg tekeer gaan. Dus ik dacht, nou, ga maar even kijken. Dus ik ben daar naar omhoog gelopen. En toen stond hij daar voor het hek te blaffen. Hij was hartstikke blij dat hij mij zag. Hé, wat leuk, jij bent hier ook. Dus dat ging gelukkig goed, maar toen moesten we er wel wat mee. Dus we gaan het nu met zand opvullen. En dan het grind op, zodat het wat minder schuift. We zien jou wel. Iedereen ziet jou. Goed? De mensen die ons op Instagram volgen hebben het al wel kunnen zien. We hadden hier, even kijken, hier is de poort. Daar hangt de camera. En hier liep een diertje en we wisten niet zo goed wat het was. Dus ik heb navraag gedaan in Facebookgroepen over wildlife in Spanje. En het bleek een genetkat, als ik het goed zeg. Ik heb geen idee, ik had er nog nooit van gehoord. Ik zal even een plaatje van Google erbij zetten hoe die eruit ziet. Het schijnt heel bijzonder te zijn om die daadwerkelijk vast te leggen. Dus lucky catch. Ook dat loopt hier. Ik vind, het lijkt wel een maki, of zo'n aapje. Nou, dit is het idee. Hier ligt dus al wat zand. Daar doen we nog wat bovenop. Daar komt dan weer grind op. Dan hopen we dat het iets minder wegzakt. Het is wel tijdelijk. Op zijn deur willen we graag hier een stuk van het grind helemaal uit. Tot aan het huis. En dan een Sahora-pad aan laten leggen. Maar dat is een keer later. Nou, in totaal hoeveel kruiwagens zand ging erin? 4? 5. 5 kruiwagens zand en 2 kruiwagens grind. Maar dan heb je wat. En terwijl ik hier langs ons tuintje liep, viel mijn oog ineens hier, kijk nou eens. Klein, maar fijn, ook hier. Volgens mij is het wel heel erg vroeg. Wat is normaal eigenlijk voor, wat is het, hyacint? Om uit te komen, ik heb geen idee. Maar je bent meer dan welkom. Want dat betekent dat het voorjaar er alweer aankomt. Heerlijk jongens. Daar worden we blij van. Toch Emily? Dat bedoel ik. Dat bedoel ik. Kom maar. Iris, ga je mee naar binnen? Kom
Kom maar, deze kant. Daar is dicht. Deze kant. Daar. Kom dan. Je kan hier eruit. Kom maar. De hele dag rennen die achter elkaar aan en dagen ze elkaar uit. Het is echt een match made in heaven. Echt hoor. Oh, wat gebeurt er? I know. Gevaarlijk. Is je geschrokken? Dat is niet nodig. Kom maar. En hij is er al weer overheen. Ik heb een hele tijd geleden een keer uitgelegd dat ik de moestuin graag aan die kant wou. Ik heb er zelfs al een heel stuk afgezet van waar de moestuin moest komen. Maar daar moeten eerst hekken omheen, want jullie hebben inmiddels gezien wat er bij ons allemaal door de tuin spookt. Dus ik had daar een boompje geplant vorige week. En meteen diezelfde avond is die weer eruit gedrukt door de zwijnen. Dus dat lijkt me geen goed idee. Nu heb ik het volgende idee. En dat is, we hebben hier natuurlijk de barbecue. Die plant die is semi-dood. We gaan kijken of we die buitenste ring, of we die eruit kunnen halen. Nog kunnen verplanten, maar anders dan gaat die weg. En dan komt op dit stuk hier zo omheen. Die box gaat ook weg. Dit stuk. Hier komen bakken. Verhoogd voor de moestuin. Dan kunnen de honden er niet in. En dan heb ik hier zeg maar gewoon een verhoogd werkblad waar ik dingetjes kan potten, verpotten, etc. Dus we gaan het wel ietsje groter doen dan vorig jaar. Maar nog altijd wel een stuk kleiner dan in de eerste instantie gewild. Maar ik ben heel benieuwd hoe het dit jaar gaat. Vorig jaar hadden we natuurlijk maar 4 of 5 kleine bakken. En nu dit gedeelte, we moeten nog even kijken of we hier ergens nog 1 of 2 palen of zo in de grond kunnen slaan. Zodat we hier een schaduwdoek overheen kunnen doen. In de zomer is het gewoon veel te heet. Bijna alle planten die we hadden, die zijn verbrand. Dus daar moeten we nog even naar kijken. Maar dat kan hier makkelijker omdat je de pergola hebt. Kun je het zien? Ja, hier. Dus daar kunnen we wel iets aan bevestigen, zodat we het kunnen overkappen. En dan gaan we hier aan deze kant kijken wat we allemaal kunnen groeien aankomend jaar. Heel benieuwd. Daar heb ik echt zin in, want ik vond het echt leuk vorig jaar. Nou ja, en door het weghalen van het grind is het aan deze kant een beetje zichtbaarder hoe groot de border gaat worden. Dus vanaf de muur tot ongeveer hier. Dus dit stuk en dan helemaal door tot het eind. Daar komt dus een laag zand overheen. En daar gaan we wildbloemen strooien. Dus daar weten we niet wat er precies in komt. Je hebt van die pakketten met wildbloemen en die gaan we daarin doen. Zodat het hier een mooie bloemenzee wordt. Want in de zomer hebben we natuurlijk hier de tafel en de barbecue staan. Dus daar zitten we lekker tussen de bloemetjes en de bijtjes. De oplettende kijker heeft ook gezien dat wij de woonkamer anders hebben ingedeeld. We hadden natuurlijk hier de bank staan en de stoelen daar. Dus we zaten altijd op de bank. En mensen die al wat langer kijken, die weten hoe blij we zijn met de bank. En op zich kun je er prima op zitten, maar hele avonden, dat is echt gewoon een gezegde rug, een gezegde kont. En we hebben toen deze stoelen gekocht en die waren best wel heel duur. En omdat ze daar stonden, zaten we er eigenlijk nooit op. Dus nu dachten we zetten ze lekker hier. Dan kun je hier relaxed zitten bij de televisie. We zetten de bank hier aan deze kant. En als we dan visite hebben, dan kijk je toch in televisie. En dit zijn natuurlijk draaistoelen. Dus dan draai je dat om. En dan heb je hier een tweede zithoekje waar je lekker kan zitten als je bezoek hebt. Zo. Dus dat leek ons wel praktisch. En ik vind het ook best wel leuk staan, heel eerlijk gezegd.
myself and lose my better judgment, just press snooze. I open up the door like so many times before. This time I fall, this time I fall, this time I fall for you. This time I fall, this time I fall, but in the morning, baby, you're gone. I've been trying hard to figure her out for a long time, but how long should it take to read a danger sign? Still here she stands in my doorway again. I hear myself say, come on in. And as the clothes fall on the floor, I can't resist her anymore. This time I fall, this time I fall, this time I fall for you. This time I fall, this time I fall, but in the morning, baby, you're gone. Wij hebben weer wat werk gekocht. Ik had weer een gat in de hand vandaag. We zijn even naar het tuincentrum geweest. En daar hebben we leuke planten gekocht voor de tuin. Ja. Daar staat dan een hele mooie. De Strelitzia. Is dit, dacht ik, toch? Ja. Want we hebben hier... Deze was nog van kerst. En Ja. ik heb hem wel water gedaan. Dat is gewoon te koud. Maar dat lukt niet. Nu gaan we deze erin doen. Die Dan komt komen hier. mooie bloemen komen eruit als het goed is. En Ik zo ben heel lekker. benieuwd. En deze wordt wat voller, die wordt niet zo groot. Deze die blijft wat kleiner. En die andere wat we hebben gekocht, die wordt echt meters hoog. Even, wat hebben we hier nog gekocht? Oeh. Aan deze kant komt een nectarineboompje. Voor in het voedselbos. Voor in het voedselbos. We gaan gewoon kijken hoe dat bevalt. Ja, En hier... Deze die wordt heel groot en is ook geschikt voor buiten in de tuin. Ja. En heeft wel wat schaduw nodig. Maar dat kan hier wel goed. ja. Dus we Van de- zetten hem mooi hier. Yucca heeft die schaduw. En die kan echt tot 2,5 meter hoog worden. Hè? Er komen ook bloemen in. Ja. Heel benieuwd. Ja, heel benieuwd. Nou ja. We gaan de het slag zien. dan maar. Gelukkig is het lekker weer. Het is heerlijk weer. Dat scheelt. Ja. Nou, help je mee? Ga maar even zitten. Dan kunnen we beginnen. Nou, de eerste staat erin. Heel mooi. De grond is wel echt hard, dus het is best wel wat werk. En morgen moeten wij weer werken. Het is de laatste vakantiedag, dus toch wel even het weekend. Dus de andere planten die blijven even staan, dat doen we een andere keer. Want het is nog zo lekker weer. Dat we nu even lekker in het zonnetje gaan zitten. Genieten van de laatste vrije dag.